traditioneel het begin van de SKS-zielerij op Grauw. De sleepstart. Alle scooters worden de Pikmar oersleept. Dan trof de 10 naar de wierde hier. En daar zal het spul omheen heesen worden. Voor de start van het kampioenschap van 2008. Een reinerig begin, maar het was zo op Klerje. En er stiet een mooi windje. En dus kunnen we van start. Mij op een vakgroen Grauw. En daarvoor nog het scootje van Drachten. En de grote vraag is vanzelfs, hoe staat de vloot er dit hier voor? We weten van het voorseizoen dat haast alle prijzen binnen voor Douwe Visser van Snits. De route bij Grauw. De start is op de wierde I en dan via Tonne 1 door de 10 het smelle stikje de Pikmar op om het eilandje heen. En dan met alle scooters weer 2 tonnen ronde. Hier zien we de verrassende winnaar van verleden hier. En dan hebben we door Jitse Mink. Hij won als debutant de wedstrijd op Grauw. En nu zit er in het begin van die wedstrijd in de voorrijn bij de eerste 6. Maar het is een heel verrassende man die het als eerste om de tonnen draait. Dirk-Jan Reijenga van de Jouwer. Maar dat scootje had hij vliegen hier net 1 keer een overwinning pakt, maar nu neemt er heel brutaal de leiding. Zij hebben heel goed zien hoe ze uit die start komen moesten. Ja, en mijn man is bij een Kramer achterop. Dan pak je de goede slagen vaak. En het toch blikken, want ze hebben een voorsprong op Bolzert. En dan hebben we het vanzelfs over Pieter Meter. Want Pieter Meter die is op dit stuit op een tweede plakje dwaande. Ik mij een hele knappe wedstrijd. En de gevestigde orde, die moet eerst maar even een plakje vinden. De eerste die daar in de buurt komt achter Pieter Meter, dat is Pieter Brouwer van het Jereveen. En die zitten daar deun op. Die willen vanzelfs haar zien letten. Na de tweede plak verleden hier, aan het eind van de SKS, willen ze weer meedoen. En daar weer achter Douwe Visser van Snits. Maar die zit op het vinkentouw. Die had het oersjoch en die had nog wel kans wat meters te meidje naar voren te. In het begin van de wedstrijd een knappe poesters. Fjouwer, dikke fjouwer zie je erbij. Dus de koer prachtig zield worden. De hele 10 wie ik bezield. En dan op naar de Pikmar. En achterom in de vloot is het gevecht. Want net in wil vanzelfs dat laatste plakje haar. Maar voorin zit het altijd slitjagerd. Met Dirk-Jan Reijenga. En kan hij die voorsprong beet houden? Het zou een hele grote verrassing wezen. Hij moet voor eerst vooral strijden tegen Pieter Meter. En die had ik weer 2 in de nekken hingen. En in de roemenrakken is het soms dreig om die voorsprong te verdedigen. Maar na 3 routen is het veld al een behoorlijk eind uitenmaskwoord. De Zuidwesthoeken. Mijn skipper Auke de Groot. Het is nou definitief dat hij zijn heid Meindert opvolgt als skipper. En hij zit bij de eerste alve in het begin van de wedstrijd. Maar zo aan het eind van de wedstrijd met averij het vloot verlitten matten. Geen ervaring met Ljouwert. We stappen naar de eindfase en zorgen dat in een roemenrakken de hele vloot op elkaar duwt. Maar ook dat Dirk-Jan Reijenga nog altijd dat eerste plakje te pakken had. Felle strijd met Bolzert, Jereveen en Snits. Maar alle keren weten ze toch de juiste slagen te kiezen. En hield dit om die bovenste ton als eerste te komen. Snits is degene die het meeste in de buurt komen kan. Snits is van het 4e plak opklom naar het 2e positie. En die wil nog wel wat beziekje. Ja, Bolzert. Zij binnen heel lang bij de eerste 2 west. En nu moeten ze de snekerpan toch voor gaan letten. Maar net wij dat deze Pieter Meter een hele creëze eerste wedstrijd zielde. En dan denkt iedereen dat de volgorde ongeveer wel beslist is. Maar op 1 de Jouwer een grote voorsprong. Op 2 Snits.
Op treien krijgen we dan het Heerenveen en Bolzert op het vierde plak. Ja, en wat kan daar dan nog in verrooien? We zitten in de allerlaatste route. De meesten dachten dat de finish er al inlijn hier vanwege de tijd. Maar er komt nog één route achteraan. Ja, daar kan dan niks meer misgaan. Dirk-Jan Rijenga leidt mooi binnenst in het Vaderwiense rak. Had dus voorrang op snits. Nog één kruisrakje en nog een keer door de 10 en dan kunnen we finishen. En het zocht er heel best uit voor Dirk-Jan Rijenga. Maar het is nog altijd de snitserponnen. En dan gebeurt het in het allerlaatste kruisrak. En Dirk-Jan Rijenga krijgt één keer een vlag verkeerd. Mat een extra slagje doen en dek je dan de snekerponnen. Ze binnen al haast bij de finish. Als ze voor het eerst op kop komen. En zo kan het dan samenbarren dat Douwe Visser van Snits in zijn allereerste wedstrijd van 2018 SGS toch de titel pakt. Op de finish verslaat hij nog Dirk-Jan Rijenga van de Jouwer. En wat een verrassende uitslag. De uitslag zet hij is in grauw. Als eerste dus Snits voor de Jouwer. Maar verrassend sterke Dirk-Jan Rijenga. Dan het Heerenveen, Bolzert, De Lemmer en Jennewoord. Dan de hele mannen. Grauw, Drachten, Langwaar op het ziende plak. Of de Ljouwert, 12e Woordzijn, 13e Huzum en 14e en laatste. De Zuidwesthoeken, Auke de Groot. Hier een onvaring met Ljouwert.